Ja, een hele goede morgen. Ook vanuit de jury uiteraard. Welkom op de Fokdag van het Friese Paard Zuid-Nederland. Ik ben hier vandaag met mijn collega's Gotien Zepsma en Jolanda Slootjes. Vandaag loopt Jelle de Jong met ons mee. Die loopt mee vanuit de koepelfokkerij, dus een soort stagedag. Dus welkom Jelle. Ja, we zijn inmiddels begonnen met het keuren van de 4 jaar en oude Veulenboekmerries. Voor ons staat nummer 91. Het is wel een langgelijnde merrie die een iets langer voorbeen zou kunnen hebben. Voldoende sprekend is in het hoofd. Een merrie met veel behang. Wel een goede halsvorm en een sterke bovenlijn. Met name de lendenpartij sluit goed aan. Het kruis heeft een goede lengte, ook een goede ligging. Beenwerk toont voldoende kwaliteit, ook passende hoeven. De stap is in ontspanning voldoende actief, ook voldoende takmatig daarin. Zou nou iets ruimer kunnen stappen. In de draf zien we een goede buiging in het achterbeen, ook voldoende krachtig. Blijft nog wel iets op de voorhand. In zijn totaliteit goed voor Ster, tweede premie vandaag.
rubriek 6A. 6A, 3-jarige veulenboekmerries voor stamboekopname en eventueel sterverklaring. We hebben in totaal 6 paarden gekeurd. Alle 6 paarden terug voor primering. Nummer 55 was afwezig. We beginnen met nummer 51. 51 is een wel lang gelijnde, misschien iets gerekte merrie, maar die wel een voldoende romprichting heeft. Wel een edelhoofd, verder wel een voldoende halsvorm heeft. Ook wel een correcte bovenlijn. Het kruis heeft een goede ligging, zou iets meer lengte kunnen hebben. Het beenwerk heeft voldoende kwaliteit, het is wel iets wat week gekoord in het voorbeen. De stap is ruim, laat daar ook wel een goede schoudervrijheid zien. Wel voldoende krachtige stap. In de draf voldoende ruim, maar zouden we graag wat meer gedragenheid willen zien. Zou ook wat meer zweefmoment kunnen tonen. Wordt vandaag opgenomen met een 3e premie. Stel maar naar het publiek op hoor. Stel maar naar het publiek op van deze kant. Dan nummer 53. Ook wel een langgelijnde merrie die voor het mooie iets opwaartse gebouwd zou kunnen zijn. Voldoende sprekend is in het hoofd, al wat zware hoofd-hals aanzet heeft. Ook de hals zou in totaliteit wat meer lengte kunnen hebben. Verder wel een correcte bovenlijn, goede kruisligging met een goede lengte. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit, ook wel royale hoeven. De stap is ruim voldoende takmatig. Het achterbeen verdrijft netjes het voorbeen daarbij. In de draf daar zien we wel voldoende buiging in het achterbeen, maar blijft daar wat op de voorhand, zodat het achterbeen wat verder onder de massa mogen plaatsen nog. Wordt vandaag ook stamboek met een 3e premie. Ja, dan nummer 54, dat is een merrie die veel front heeft, die evenredig gebouwd heeft, die ook een voldoende romprichting heeft, een edelhoofd, verder ook een fraaie halsvorm heeft, verder een correcte bovenlijn. Het kruis zouden we graag minder hellend zien, ook wat meer lengte mag het kruis hebben. Het beenwerk heeft een goede kwaliteit, het achterbeen is wel erg recht gesteld, verder wel voldoende passende hoeven. De stap, daar blijft ze toch wat kort, laat wel een goede tact zien. We zouden ook graag wat meer kracht en buiging in het achterbeen zien. De draf maakt ze wel voldoende houding, waarbij het achterbeen nog wel iets meer door kan treden. Wordt vandaag ook stamboek met een 3e premie. Ja, dan nummer 50, een hoogbenige merrie, voldoende evenredig gebouwd. Ook voldoende sprekend in het hoofd. De hals is verticaal, wel iets een onderhals, maar verder een voldoende sterke bovenlijn. De lendenaansluiting zal misschien iets sterker kunnen zijn, wel voldoende kruislengte. Beenwerk laat veel kwaliteit zien, ook heel fijn beenwerk. Het achterbeen is wel iets sabelbenig gesteld. De stap is actief, ruim en laat daarin ook een goede tact zien. De draf, daar zien we ook veel ruimte in het voorbeen, goede buiging van het achterbeen. We zien daar ook veel schoudervrijheid met een voldoende gedragenheid. Deze merrie wordt vandaag sterverklaard met een 2e premie. Dan nummer 56, ook een voldoende evenredig gebouwde merrie. Met een sprekend hoofd, iets zwaar in de hoofd-halsaansluiting. We hebben wel een voldoende lange hals. De bovenlijn zou iets sterker aangesloten kunnen zijn. Maar heeft wel een goede kruisligging met veel lengte. Ook het beenwerk toont voldoende kwaliteit. De stap is ruim en laat een goede schoudervrijheid zien. Als de merrie in ontspanning komt, zien we ook een goede tact waarbij het achterbeen aansluit. De draf is krachtig, laat een goede houding zien. We zien ook veel buiging in het achterbeen. Deze merrie wordt vandaag een ster met een 2e premie. Ja, dan op kop in deze rubriek, nummer 52. Een merrie die heel royaal gebouwd is, een hoogbenige merrie. Voldoende sprekend in het hoofd, misschien iets lang, maar verder wel een goede halsvorm heeft met veel lengte. Correcte bovenlijn. Het kruis heeft voldoende lengte, is ook correct gelegen. Beenwerk toont een goede kwaliteit, ook fijn beenwerk. Voorbeenstand zou wel fractie correcter kunnen zijn. De stap, daar zien we veel ruimte, ook actief met een goede tact, stapt heel makkelijk door het lichaam. De draf, daar zien we veel gedragenheid, kan daarbij makkelijk schakelen. Dus ook een hele lichtvoetige draf. Deze merrie wordt vandaag ster met een 1e premie. Eigenaren van harte.
bovenlijn is verder voldoende sterk aangesloten. Het kruis is wel erg hellend. Zou ook wat meer lengte kunnen hebben. Beenwerk voldoende kwaliteit. Iets sabelbenig in het achterbeen. De hoeven zou ook iets royaler kunnen zijn. In de stap daar, is ze wel actief, maar daar zien we toch graag meer ruimte in het voorbeen en meer afdruk en kracht in het achterbeen. In de draf daar heeft ze toch wel een hoog ritme nodig. Zou daar ook bij meer te dragen moeten komen. Dan zou daar ook wat constante ritme kunnen laten zien. Wordt vandaag opgenomen in het stamboek zonder premie.
Ja, gaan wij in onze baan verder met de uitslag van rubriek 6b. Totaal 7 paarden gekeurd. Nummer 58 was opgenomen in het stamboek zonder premie. De rest is terug voor premiering. We beginnen met 62. Een merrie met een voldoende rasuitstraling. Is iets gerekt in het middenstuk. Voldoende sprekend in het hoofd. De hoofd-halsaansluiting zou iets lichter kunnen zijn. Wel een voldoende sterke bovenlijn. Het kruis is wat kort, maar wel goed gelegen. Het beenwerk heeft voldoende kwaliteit. Het achterbeen is wat rechtgesteld. De hoeven zouden iets royaler kunnen zijn. In de stap daar zien we een voldoende takmatige stap. Die wat meer ruimte in het voorbeen mag tonen. Ook wat meer buiging in het achterbeen. In de draf daar zien we voldoende lichtvoetigheid. Blijft daar wel wat bij op de voorhand. Het achterbeen mag daarbij wat meer doortreden nog. Wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een derde premie. En dan nummer 63. Dat is al een voldoende langgeleide merrie die ook een voldoende romprichting heeft. Voldoende sprekend in het hoofd. Hoofd-halsaansluiting zou iets lichter kunnen zijn. Zou je daar iets meer nek kunnen hebben. Wel een verticale hals met voldoende lengte. De bovenlijn is sterk. De lendenen zijn iets gedreven. Het kruis heeft een goede ligging. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit. Het voorbeen is die wat week gekoord. In de stap daar zou ze wat meer ruimte kunnen maken. Heeft wel een voldoende takt daarin. Het achterbeen verdrijft daar ook wel het voorbeen. In de draf daar mag ze wat meer oprichting tonen. Blijft het achterbeen iets achter de massa. Maar in zijn totaliteit vandaag opgenomen met een derde premie. Ja, dan nummer 60. Merrie met een voldoende romprichting. Zou in totaliteit misschien iets meer rek in het lichaam kunnen hebben. Wel voldoende sprekend in het hoofd. Ook de hals is voldoende verticaal gesteld. Zou iets meer lengte kunnen hebben. Merrie heeft een hele sterke bovenlijn. Het kruis is wel wat hellend. Het beenwerk toont voldoende kwaliteit. Passende hoeven. De stap is actief en ruim. Laat daarin een goede takt zien. Zou voor het mooie nog iets meer buiging in het achterbeen kunnen tonen. In de draf daar... zou ze misschien nog wat aan souplesse kunnen winnen, maar toont daarin een goede gedragenheid. Veel buiging in de gewrichten. Deze merrie waardeert zich in de bewegingsvorm op en is goed voor ster tweede premie vandaag. Ja, dan nummer 57. Een merrie met een hele fraaie voorhand, een fraaie halsvorm. is ook een langgeleide merrie met een edelhoofd. De hals heeft veel lengte, de bovenlijn is voldoende sterk aangesloten. Het kruis is wat hellend, wel voldoende lengte. Beenwerk toont goede kwaliteit, iets weergekoord in het voorbeen, maar wel voldoende royale hoeven. In de stap daar, mag ze iets meer ruimte in het voorbeen pakken, is wel voldoende krachtig in de stap. Blijft daarin wel iets kwetsbaar, iets zoekerig. In de draf daar zien we veel houding, maakt veel front, toont echt heel veel gedragenheid in de draf. In de draf waardeert ze zich dan ook enorm op. Wordt ook vandaag ster met een tweede premie. Ja, nummer 61. Een merrie die veel statuur heeft. Een hoogbenige merrie. Zou misschien iets sprekender in het hoofd kunnen zijn. Verder wel een goede halsvorm heeft. Ook een correcte bovenlijn met een sterke lendenaansluiting. Het kruis kan iets meer lengte hebben. Het is goed gelegen. Beenwerk toont veel kwaliteit. Iets onderstandig in het voorbeen. De draf of de stap is ruim. Het achterbeen sluit daarbij goed aan. Zou daar nog iets kracht kunnen winnen. In de draf daar zien we veel houding, veel gedragenheid. Een lichtvoetige manier van draven. Wel een mooie complete merrie. Goed voor ster eerste premie. Ja, op kop in deze rubriek 59. Ook een royaal gebouwde merrie die evenredig gebouwd is. En ook een hele sierlijke belijning heeft. Sprekend is in het hoofd. Goede halsvorm, correcte bovenlijn. Kruis is wel iets hellend, wel een goede lengte daarin. Beenwerk toont ook voldoende kwaliteit in zijn totaliteit. Iets stijlgekoord in het achterbeen. Maar de stap is ruim, laat een goede takt zien. Ook met veel schoudervrijheid. De draf is lichtvoetig, toont daar veel gedragenheid, maakt daarin veel balans. Ook ster met een eerste premie vandaag.
Eigenaren van harte met deze mooie groep paarden.
Goed, gaan wij verder met de uitslag van rubriek 6C. Totaal 4 paarden gekeurd. Nummer 64, 65 en 67 blijven afwezig. We beginnen met nummer 68. Het is een voldoende lange merrie die iets opwaarts gebouwd zou kunnen zijn. Wel een voldoende front heeft, voldoende sprekend in het hoofd. Een lange hals die verticaal geplaatst is. In de bovenlijn, met name in de rug, zou ze wat sterker kunnen zijn. De lendenen sluiten wel voldoende aan. Het kruis is iets hellend, wel voldoende lang. Beenwerk zou iets meer kwaliteit uit mogen stralen. De stand van het achterbeen is iets rechtgesteld. Ook de voorbeenstand zou iets correcter kunnen zijn. In de stap zien we een voldoende ruime en actieve stap. Kan daarbij het achterbeen nog iets meer buigen, iets meer kracht ontwikkelen. In de draf zien we een goed ritme. Mag daar iets meer tot dragen gaan komen. We zien het goede exterieur. Stamboek met een derde premie. Aan nummer 69, een merrie die hoogbenig is, ook wel voldoende lang gelijnd. Voldoende sprekend in het hoofd, iets zware hoofd-halsverbinding heeft, wel voldoende lengte in de hals. De rug is voldoende sterk, kruis heeft een goede ligging. Het beenwerk heeft voldoende kwaliteit met royale hoeven. De stap is heel ruim, het achterbeen sluit daarbij goed aan. In de draf, ja, dan zien we toch, dan blijft ze wat op de voorhand, zou ze meer gedragenheid moeten tonen. Het achterbeen wat verder onder de massa mogen plaatsen. Merrie wordt stamboek met een derde premie. Nummer 66. Ook een langgelijnde merrie die evenredig gebouwd is. Voldoende sprekend in het hoofd. Ook wel een voldoende lichte hoofd-halsaansluiting heeft. Verder wel een goed geplaatste hals heeft. In de bovenlijn mag ze wat bespiering winnen. Wel een goed gelegen kruis met voldoende lengte. Beenwerk toont voldoende kwaliteit. Iets sabelbenig in het achterbeen. Al voldoende royale hoeven. In de stap daar zien we een goede ruimte. Actief, laat ook een goede tact zien. En ook veel lossigheid in de bovenlijn. In de draf daar zien we een goede buiging in het achterbeen. Zou daarbij het voorbeen nog iets mooier uit kunnen leggen. Maar in totaliteit vandaag opgenomen in het stamboek. Ster met een tweede premie. Ja, dan nummer 92. Een merrie die een hele jeugdige opdruk heeft. Ook een goede romprichting heeft. Sprekend hoofd. Dat wel misschien iets meer lengte in de hals kan hebben, maar wel voldoende verticaal gesteld. Een sterke bovenlijn. Het kruis is wat hellend, wel voldoende lengte. Het beenwerk straalt veel kwaliteit uit. Het is hard en droog, ook heel fijn beenwerk. De stap is ruim, laat een goede tak zien. Ook deze merrie kan heel makkelijk door het lichaam stappen. In de draf daar zien we een goede ruimte, voldoende krachtig. Blijft daarin ook een voldoende opwaartse draf. Ook deze merrie vandaag ster met een tweede premie. Eigenaren van harte.
De uitslag van categorie rubriek 6D. 5 paarden gekeurd, alle 5 terug voor primering. We beginnen met nummer 74. Dat is een voldoende hoogbenige merrie, die voldoende sprekend is in het hoofd, iets lang in het hoofd is. Wel een wat zware hoofd-halsaansluiting heeft. De hals die zou iets meer lengte kunnen hebben, verder wel een sterke bovenlijn heeft. Het kruis goed gelegen, voldoende lengte. Ook het beenwerk heeft aan zich voldoende kwaliteit. We zouden de voorbeenstand iets correcter willen zien. De stap, daar mag ze meer ruimte in het voorbeen maken, wat meer schoudervrijheid tonen. Is wel voldoende takmatig. In de draf zou het ook het voorbeen wat verder weggezet mogen worden. Wel een goed gebruik van het achterbeen, blijft daar nog iets bij op de voorhand. Wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een derde premie. Aan nummer 71. Ook een langgeleide merrie die een goede romprichting heeft. Een sprekend hoofd. De hals zou misschien iets minder horizontaal kunnen zijn, maar wel voldoende lengte. Verder een correcte bovenlijn met een sterke lendena-aansluiting. Kruis goede ligging. Zou voor het mooie iets meer lengte kunnen tonen. Voldoende kwaliteit in het beenwerk. Ook passende hoeven. In de stap daar zien we een voldoende ruimte. Is ook takmatig in de stap. In de draf, daar maakt ze een goede houding, goed gebruik van het achterbeen. Zou nog iets meer souplesse kunnen tonen in de draf, maar overal goed voor ster, tweede premie vandaag. Dan nummer 72. Ook een merrie die lang gelijnd is, die voor het mooie een iets langer voorbeen zou kunnen hebben. Voldoende sprekend in het hoofd, verder ook wel een goede halsvorm, correcte bovenlijn. Het kruis iets hellend, maar wel een goede lengte. Ook het beenwerk toont voldoende kwaliteit. De stap is ruim. Het achterbeen verdrijft daarbij heel netjes het voorbeen, laat daarin een goede tact zien. Ook in de draf zien we een goede gedragenheid, een goede buiging in het achterbeen. Blijft daar nog bij iets op de voorhand, maar is totaliteit ook goed vandaag voor ster tweede premie. Ja, dan nummer 70. Ook een merrie die een goede voorhand heeft, voldoende evenredig is gebouwd. Voldoende sprekend in het hoofd, misschien iets lang hoofd, maar verder wel een voldoende lange hals die iets horizontaal aangezet is. Correcte bovenlijn, het kruis is iets hellend, maar wel een goede lengte. Ook het beenwerk toont voldoende kwaliteit met voldoende royale hoeven. De stap voldoende ruim en takmatig. Laat ook een goede krachtige stap zien. Ook in de draf daar zien we een voldoende houding, voldoende opwaarts, goed gebruik van het achterbeen. Met name ook door de goede stap die we hebben gezien vandaag, ster met een tweede premie. Ja, dan nummer 73. Een merrie die een hele sierlijke beleiding heeft met een jeugdige opdruk. Een edelhoofd, een lichte hoofd-halsaansluiting. Er ook wel een voldoende halslengte heeft die goed verticaal geplaatst is. Ook een voldoende sterke bovenlijn. Het kruis is iets hellend, wel voldoende lang. Beenwerk toont veel kwaliteit. Hard en droog, ook heel fijn beenwerk. Voorbeenstand zal een fractie correcter gesteld kunnen zijn. In de stap daar zien we echt heel veel ruimte. Het achterbeen die sluit daar heel goed aan. Het achterbeen verdrijft het voorbeen. Laat daarin ook veel lossigheid zien in de stap. De draf is lichtvoetig, voldoende opwaarts. Maar met name de zeer goede stap die we vandaag hebben gezien, wordt deze merrie ster met een eerste premie. Van harte gefeliciteerd.
Het is in het hoofd. Iets zwaar is in de hoofd-halsaansluiting. De hals heeft voldoende lengte, is ook voldoende verticaal geplaatst. De bovenlijn voldoende sterk. Het kruis is erg hellend. Het beenwerk voldoende kwaliteit. Als het achterbeen wat sabelbenig gesteld. Ook de voorbeenstand zouden we iets correcter willen zien. De stap is voldoende takmatig. Ook voldoende ruimte in de stap. We zouden daar nog iets meer krachtiger kunnen doorstappen. In de draf heeft ze wel een goed ritme, maar blijft daar wat op de voorhand. Moet de achterhand wat meer onder de massa plaatsen. Krijgt vandaag geen premie.
is natuurlijk een super promotie voor het Friese Paard. Ik zou zeggen, geef ze een aanvangsapplausje. Want het ziet er weer prachtig uit. En ik wens alle dames, die zijn al een paar uurtjes hier bezig geweest. En die hebben wel even moeten wachten. Maar ze zien er prachtig uit. Ik wens jullie natuurlijk ontzettend veel succes met jullie. Ik geef het woord over aan Sylvia. Mag jij? Oké, dan stop ik met te praten. Succes, dames. En heel veel plezier. Ik stel voor Fietsen Carousel Waaien uit 25 jaar. Fietsen Carousel Waaien is een gepassioneerde vereniging die dit jaar 25 jaar jubileum viert. Ik denk dat het goed is om te bedenken dat deze carousel is opgericht door Frans van Zon en Wieke de Potter, beide niet meer onder ons. Maar wij stonden aan het begin van deze carousel. En wij hebben ook trouw lid van onze vereniging, vrijwilliger. En we hebben heel veel uren gestoken in het opzetten van deze carousel om een succes ervan te maken. De naam Vaina komt uit het Grieks en dat betekent de mooiste of schoon. De naam past bij de emotie en uitstraling van de zon. Al een paar keer
We gaan jullie zien.
Kampioenschap hengstenveulens. We hebben hier 3 veulens terug. Alle 3 een eerste premie ontvangen. Zijn er de nummers 5 en 8 hebben zich gisteren gepresenteerd. En dan de nummer 31 van morgen. Het zijn veulens die goed in transtype staan. Ook correct gebouwde veulens. De verschillen zitten een beetje in de beweging, met name in de stap. Er waren toch wel wat kleine verschillen. Ze draven alle 3 heel lichtvoetig, ook makkelijk schakelend. Ik zal eerst de reservekampioen bekendmaken. Dat is voor ons de nummer 5. En de kampioen is nummer 31. Gefeliciteerd. Eerste premie vullen uit een stamboek of vullenboekmerrie. En de nummer 5 voldoet aan deze voorwaarden, dus deze krijgt deze prijs in ontvangst. Gefeliciteerd aan de fokkers.
Zandvoort en Jan Rijmakers. Ja, goedemiddag dames en heren. Aan mij de eer om de paarden voor te stellen die meedoen aan de tuigfabriek. Even goed in de gaten houden, dit is het eerste optreden van de meeste paarden dit jaar. En dat heeft ermee te maken dat er 3 concoursen dit jaar uitgevallen zijn, hier in Zuid-Nederland. En dat is natuurlijk wel heel jammer als je die paarden het hele jaar traint en je hebt dan maar 3 of 4 concoursen. Maar helaas, op dit moment is het gewoon niet anders. Wat mij betreft mag binnenkomen nummer 187. En 187 is een hengst, een jonge jurre uit een Jisse moeder. Hij is ereklassepaard. Hij heeft 45 winstpunten. Hij wordt gereden door Teun Zwanen en hij is een eigendom van Kinderen Weidewend. Direct hier bij mij opstelde, Teun. Hè? En als tweede komt binnen nummer 641. En 641 is Cornelis Oprecht. Dat is een Alwin, een hengst van Alwin, uit een moeder van Maurus. Het is ook een ereklassepaard. Heeft op dit moment 42 winstpunten. Wordt gereden door Rob Landweer. Dit is trouwens geen hengst, dit is een ruin. Maar het is ooit hengst geweest. En als derde mag binnenkomen Sietske van Doever. Sietske van Doever is een ster A-merrie van Arend uit een wikke moeder. Die is gefokt door de familie Colijn uit Doeveren en die wordt gereden door Rianne Roosendaal. Ze heeft tot nu toe 1 winstpunt. Dus dit is pas de tweede wedstrijd dat ze meerijdt. Dan mag binnenkomen nummer 135. De paard heeft iets meer ervaring, is een merrie van 2009, Diamant van de Sprong. Is een Andries uit een Dirkmoeder. En Diamant, die is model, ze is sport, ze is preferent en ze is prestatie. Met een dubbele A. Dus die heeft de sporen best verdiend. En die zit ook in de ereklasse. En even denken. Die heeft 31 winstpunten. Dan komt binnen nummer 245. En dat is wel een hengst. Het is zelfs een dekhengst. Manno 541. En Manno 541 is een vonger uit een Andries moeder. Die hengst die rijdt vandaag de wedstrijd hiermee omdat hij toch hier was. Maar als hij vandaag geplaatst wordt bij de eerste 4, is hij vandaag sport. Dus een dekhengst die meerijdt met de reguliere concoursen. Super mooi. Die wordt gereden trouwens door Albert Lux, maar de meesten kennen hem wel, denk ik. Hij is gefokt en een eigendom van familie De Vries. En dan als laatste komt binnen nummer 23. Nummer 23 is een Wietse uit een Duitse moeder. Die heeft 29 winstpunten. Het is een stermerrie, sport met triple A. Dus we hebben 3 merries, 2 hengsten en 1 ruin. Als die opgesteld is, komt Jolanda de inspectie doen. Bij de tribuneskamer. Ja? Maar je ziet wel waar ik sta. Ja? Stel het direct door op, hè. Voor het geval dat je verder op de dag stellen we zo op. Zo ja.
we hebben allebei tribunes gehad. Ja, jullie hebben dat gehoord. Jullie hebben het ook gehoord. Als we direct op moeten stellen, degene die voorop staat, we stellen daar zo op. Met de hoogte daar naartoe natuurlijk. Ja? Ja, Jolanda heeft de paarden geïnspecteerd en goed bevonden. We gaan afrijden op de rechterhand. 2 rondjes. Kom maar, kom maar. Ja. Kom maar, Piet. Beetje afstand houden, mensen. We hebben maar 6 paarden, dus we hebben ruimte genoeg. Zorg dat je in de kijker rijdt. Ja, kom maar. En de meeste paarden die kunnen wel tegen applaus. Dus als uw favoriet erbij zit, laat het rustig een keer horen. Teun, we gaan hier van hand veranderen. Even opletten, we krijgen tegenliggers, hè. Kom maar even naar binnen. Ja. Nou zijn ze op de andere hand en dan kan Jolanda gaan bepalen welke volgorde we het op gaan roepen. Ja, weet je wel? Ja? 641, 245, 164, 135, 23 en 187. We zijn eruit. Opstellen graag als eerste 641. Hier bij mij. Pascal. Dan 245 als tweede. 164 als derde. 135 als vierde. 23 als vijfde. En 187 als zesde. ...23 daar, ja. 23, 5. Vijfde. 164. Derde. Dan heb je de bewogen opstelling. Dan ga je even vragen hoe dat eventueel onvermogen gaan redden. We laten de eerste 3 overrijden. Ja, de eerste 3 mogen overrijden. 1 rondje op de rechterhand en dan gaan we van hand veranderen. Ja? Ja, Rob, wil je hier even van hand veranderen?
Albert, joh. Ja. En nu is het altijd even spannend of de volgorde hetzelfde blijft of niet. Ik wil nog wel eens een keer veranderen. Dus. En de beste moet winnen. Dus. 245, 641, 164. Volgorde wordt gewijzigd. Als eerste mag binnenkomen 245. Dan 641 en dan 164. En dan wil ik bij deze ook heel bijzonder al feliciteren. Dekhengst Manno, die vanaf dit moment sport is. Kom eens. Kom. Ja. Nee, doorlopen, doorlopen. Ik doe niks. Nee, dit is de eerste. Ja, en dan rood en de tweede. Maar je Ja, moet even zo, rood en zo- tweede. zo deze Nee, daar blijf. Ja, dat weet ik wel. En dan wit. Zoals je ziet, dan ook gedurende de wedstrijd de volgorde kan veranderen. Hij weet voorbereiden. Ja, dan de ene paard komt beter in de wedstrijd dan de andere. En de ene paard presenteert dat kan altijd gebeuren. Dus je ziet het. Ik denk dat de winnaars een beetje blij was dat je even de dag kwijt was. En dat kost meteen plaats. Dan wordt er gewoon startpaard moeten de dragen en die kan ook weer. Dus dat wordt meteen afgezet. Mooie groep, mooie gereden. Super.
Ja. Kom maar. Teun. Ja, kom maar. Zo, dames en heren, hebben jullie in ieder geval kunnen zien dat je met Friese heel mooi kunt tuigen. Heel mooi dressuur, hebben we straks al kunnen zien. Dus ze zijn en blijven heel veelzijdig. Dankjewel allemaal.
veulens. We hebben hier 4 veulens terug. We hebben gisteren al een selectie gemaakt. Gisteren hadden we, dacht ik, als ik het goed heb, 5 eerste premieveulens. Dus dat is een heel goed resultaat. Vandaag nog 2 bijgekomen. Het zijn goed stappende veulens, ook goed dravende veulens. Ja, dan moeten we toch een selectie maken. En dan komen de andere dingen, rastype, bouw, ook om de hoek kijken, het beenwerk, de kleine details die gaan meespelen. Ik ga eerst even de reservekampioen bekendmaken. Dat is een veulen dat goed in het rastype staat, royale voorhand heeft, ook heel makkelijk stapt, mooi lossig door het lichaam. En krachtig draaf met een krachtig achterbeen. Reservekampioen is nummer 11. Gefeliciteerd. En dan het kampioenschap. Dat is een heel compleet veulen. Modern gebouwd, sterke bovenlijn erin, heel makkelijk stappend. En vooral in de draf heel lichtvoetig, makkelijk schakelend. En dat is voor ons nummer 18. Gefeliciteerd.
willen we alvast in de achteropstelling de deelnemer aan de Hengstenshow zien 552. Twee merrievullers, nummer 11 en 18. En de tweejarigen, nummer 47 en 48, zijn deze 4 paarden zijn qua rastype ja, wat je zoekt. Mooi in het ras, ook correct gebouwde dieren. Goed stappend, makkelijk dravend. En dan gaan een klein details meespelen. Maar vandaag hebben we een beetje gekeken naar het gebruik van het achterbeen. Hoe treden ze onder? En dan moeten we toch even constateren dat de jongen het nog beter doen. Dus het kampioenschap blijft een beetje het volle kampioenschap. Nummer 11 is reservekampioen van de jeugd en nummer 18 kampioen bij de jeugd. Gefeliciteerd. Jeugdkampioen 2026 is Krijnbol is dan. Catalogus nummer 18, Kaya van Dulven. Volgt in de Eindhoven van Zol, Tilburg en Wijk en Aalburg. Van harte proficiat met deze jeugdkampioen. En de reserve jeugdkampioen Riske. Volgt in de Eindhoven en Wendel van Dulven en Erlen. Van harte proficiat. De jeugdkampioenschap hele publiek wordt gesponsord door Earth Watch. En dat zijn daarnaast ook nog Carlos van Havens en van Tweesman. Voor de kampioen en de reservekampioen. En natuurlijk prachtige sjaal. En een mooie rozet. Kampioen en de reservekampioen.
presentatie van ontdekking. Dat is altijd fijn. En daar zijn we altijd trots op als we daar deelnemers aan in onze middagprogramma kunnen zien. Met kast van de Nieuwe Heuvel, 552. En in 2025 goed gebeurd, het is nu ooit 552. Hij is een vriendelijke allrounder die met centraal onderzoek zelf verzameld met en buiten op bovenaf de kust worden. En zijn stappen werd hierbij gelezen en het loopt 8. Hij heeft zoveel inzet in de loopjes, fijne aandoening en zo altijd loopjes weer. 552 Het is een mens met veel uitstraling en een edel hoofd. Schik over lange, goed gevormde hals, rijk van veel vond. 552 is een sierlijke leiding met een mooi lang huis. Opwaarts bouw, lang en correct zelfverhouding en een beweging van zo'n veel af, balans en houding. Dat is ruim, duidelijk overschat. Heel ruim, daarbij is het beste en hard. Naam van een dienst, 552. Dankjewel voor deze mooie presentatie van SIEP 552. En ik zich hier vrij laten zien. En graag een applaus voor deze Henk. Dankjewel voor deze presentatie. Stal de Nieuwe Heuvel in Lunteren. SIEP 552. En dan gaan we door met de kampioenskeuring, de keuring van de 3-jarige merries. En dan gaat het natuurlijk om de beste 3-jarige en de reserve beste 3-jarige. Deze willen we graag naar de voorstelling nu. Dus de 3
januari op het Kanalensstation worden. Ik wil graag aankondigen dat de Lengste Show, de tweede Lengste Show, valt uit het programma. Dus alle deelnemers leggen even op dat dat een onderdeel is dat ze vervalt. Dus de tweede Lengste Show vervalt uit het programma. Deelnemers aan Koningin Rubriek, want alle mooie rubrieken. Rubriek 6a tot en met D, echt kwaliteitsvoorwaarden. En dan hebben we ook een hele mooie posters voor ons kampioenschap 3 jaar geleden. Dus 4 merken gebeurd. Dan is het rondstappen. Dames tussen 52, waren recht liefje los. Dochter van Jurre uit Nade, grote aanmerking, Fokkelsina, Veenstra, Zoen en Eindhoven van Vrolijk van Olma. Het aantal beneden zijn is Linske. De dochter van ouders uit een Alwin, grote soort. Moeder, Volkswijk, Schreven en Heer. En dan 1061, Via en oud-dochter uit Alwin, Zermer, Volkswijk op Ven en Winkel en Eindhoven van Lieshout en hierop.
sport. Met van Alwin, Valkenheim, Noord, Schreven en Buurt. En ondertussen kunnen de deelnemers aan de damesrubriek uiteraard zich op klaarmaken. Dan de presentatie van Thuis 61. Ja, en. Ja, ik ben is een dochter van ouders van 514 uit Sterrenburg van Alden, 469. Ook bij van Brenn en Winkel en Eindhoven van Nieshout en Nieuwhof. Dan gaan we kijken naar de presentatie van nummer 73 en de Roezen. Dochter van Hoed 516 uit Sterrenburg van Omar. Gevolgd door Jacques de Wille in Hagel en Eindhoven van Nieshout. Ze zijn er hier zelfs twee in deze keuring. Hoe kun je het hebben?
Aardige merries. Ja, soms is het makkelijk, soms is het moeilijk. Ja, we hebben nu toch nog wel, denk ik, 4 paarden in de baan die ieder echt unieke eigenschappen bezit. En ieder ook zijn goede punten heeft. En we kijken natuurlijk niet alleen naar een stukje draf en een stukje stap, maar we kijken ook naar een stukje correctheid in het beenwerk. Dus we nemen eigenlijk alle facetten natuurlijk wel mee. Ja, het is al een collectie hoogbenige gebouwde paarden die allemaal een fraai rastype bezitten. Ja, wat ik al zeg, ze hebben natuurlijk echt wel verschillen en alle facetten bij elkaar mee laten wegende hebben we ervoor gekozen om allereerst een reservekampioen te maken. Dat is een paard die bij ons continu opvalt door een hele ruime, hele correcte stap, die ook continu takmatig blijft stappen. Dus in dat opzicht het reservekampioenschap daar met name aan te danken heeft nummer 73. Ja, en een kampioen. Ja, de 3 overige paarden, zoals gezegd, royaal gebouwde paarden. Alle facetten meewegende hebben wij gekozen kampioen 3-jarige te maken. Nummer 59. Van harte. Nou, ook beste 3-jarige Jiske. En trouwens nummer 59. De kampioen. De dochter van Albert. Alwin. Gewoon sport. Zonder aanvoer. Volk in eigen woorden. Schreven in meer. Harte proficiat. Met dit succes. En dan de reservekampioen. Trouwens nummer 73. Brenda van Boezem. De dochter van Boes. 16. De publiek sponsor voor de beste 3-jarige is Demo Stemos, Hero. En daarnaast hebben we mooie cadeaus van het Tweespan en van Havens. Sponsoren van harte dank natuurlijk voor deze bijdrage en altijd een succesvolle rapport. Zonder hen zou het allemaal niet kunnen. Hier deelnemers aan de tuigpubliek van de dames zien in onze vooropstelling, zodat wij het programma vlot kunnen laten doorlopen.
aangespannen rubriek van de dames. Straks hadden we een gemengd gezelschap dames en heren. Daar hadden we ook limietpaarden en ereklaspaarden. En nu hebben we dus direct alleen dames. Het schoonste geheel zal beoordeeld worden door Sibre Minkema, die ook de prijs beschikbaar gesteld heeft. En het gaat niet alleen over welke vrouw het mooiste is of welke dat zich het beste gekleed heeft, maar ook de rijstijl. Dat vinden wij ook heel belangrijk, dat de paarden in hun waarde gelaten worden en dat ze daar dus op een hele goede manier mee omgaan. Dan hebben jullie gezien, dat heb ik straks ook, maar dat heb ik vergeten te vermelden, dat er ook een meneer in de ring staat die samen met Jolanda de beoordeling doet. En dat is Jelle de Jong. En Jelle de Jong komt hier namens de Koepelfokkerijzaken. Dus Jelle, hierbij ook succes en leuk dat je ook hier bent. Wat mij betreft mag 641 binnenkomen. is Cornelis oprecht, die hebben jullie straks ook gezien. Dat is een ruin van Alwin en die wordt nu gereden door Cassandra Spierings. Die stond straks in de open klasse stond hij als tweede geclasseerd. Ook misschien wel mooi om te vermelden, deze ruin is gefokt door Wil Hendricks uit Reuzel. Dus die heeft ook al ooit een tuigpaard gefokt, zoals je ziet. Dan mag binnenkomen nummer 164, Sietske van de Oever, de Arend, die ook straks gereden heeft. En die wordt nu ook weer gereden door Rianne Roosendaal. Dan mag binnenkomen nummer 187, dat is Oetske. Dat is de hengst van Jurre van de kinderen Weideven. En die wordt nu gereden door Linda Wester-Visser. En als vierde wordt graag binnen verwacht nummer 23. Wiri van Piershim, de Wietse. En die wordt nu gereden door Sietske Brouwer. Ja, ook worden nu die paarden weer geïnspecteerd door de jury. Jolanda zal dat gaan doen. En die kijken vooral naar de optoming, kijken nog of dat de strengen en alles, of dat die op een correcte manier dus bevestigd zijn. Dat er niet ergens iets verbonden zit op een manier dat niet mag. En zo heb je meer van die kleinigheidjes die zij dus eventueel correctie op aanbrengen als dat nodig is. Ja, hij was nog niet klaar. Ja? Ja, een verzoek om af te rijden op de rechterhand. 2 rondes de rechterhand.
Pak een beetje afstand, dat je zichtbaar bent. En als er een favoriet is, ga rustig een applausje geven. Dan kunnen die paarden best tegen. Cassandra, we gaan hier van hand veranderen. Ja, kom een beetje in de binnen. Ja, super. Oh, 641, 164, 23. Als eerste opstellen 641. Even kijken wat ik nog opstel. 161, 23 en 189. 187, sorry. 107. En jullie hebben gemerkt dat de jury toch de tijd genomen heeft om het in één keer goed te doen. Dus we hebben deze keer geen overrijders. Dus de plaatsing is definitief. En dan wil ik nu even het woord geven aan Syberen, dat hij bekend maakt wie dat de titel krijgt voor het schoonste geheel. Goedemiddag, dames en heren. Er werd terecht gezegd het schoonste geheel, maar in principe gaat het ook over de rijstijl. Mij is gevraagd om met name ook te letten op de rijstijl en misschien het schoonste geheel iets ondergeschikt te maken aan de rijstijl. Nu was het wel heel moeilijk, want we hebben hier 4 dames die alle 4 eigenlijk gewoon heel netjes reden. Dus dan gaat misschien het schoonste geheel toch weer meetellen. Dan begin ik even met nummer 23. Die vind ik een hele mooie kleurencombinatie met leidsels, hoed, lazen. Gewoon heel mooi. Ze krijgt niet het schoonste geheel naar de rijstijl. Het paard is ietsje opstuimig. Daardoor zit de strengen vaak dan wat losser. Het ziet er een beetje wilder uit. Maar qua kleding echt super gedaan. Dan hebben wij nog 3 over. En daar heb ik dan, kies ik vorig jaar, en eentje weet het hier wel, heb ik ook gelet op het schoeisel. Daar ga ik dit jaar niet op letten. Omdat eigenlijk de 3 overgebleven dames hebben eigenlijk alle 3 niet het juiste schoeisel aan. Dus in principe mag je niet met hoge hakken rijden. Want als jij van de kar af moet en je moet helpen, blijf jij hier in het zand steken. Gimpen vind ik ook niet echt iets wat heel goed is. Ik zou liefst iets meer dames geklede schoenen zien. Dat is mijn smaak. Ik ben de jury. Dus dan blijven er 3 over. Dan maakt dat dus geen onderscheid. Dan vind ik de kleurencombinatie van nummer 164 en nummer 187 heel goed bij elkaar passen. Dus die 2 zijn nog in de strijd. Qua outfit, qua presentatie, ze zitten alle 2 ook heel rechtop. Dan moet ik daar 1 uit kiezen. Dat vind ik wel heel moeilijk.
Dan heb ik gelet op het rijden en over hoe het paard ervoor loopt. Dan moest nummer 187 toch wat meer werken. En een dame hoort niet te werken in die zin. Ze mogen wel werken, maar we willen het niet zien. Dus dan gaat mijn voorkeur naar 164. Ik hoop dat ik het zo voldoende heb toegelicht. Dankjewel, Siebere. Dus het schoonste geheel is voor nummer 164. Proficiat. Hebben jullie ook een prijs voor het schoonste geheel? Hier. Heb ik niet. Geen idee. Ja, weet ik.
Oscar Heijs, de dochter van Tide. Met een sterke representatie door Jasper. Op de Eikenboer en Hendricks in de Reuzel. Jolene S.A., de dochter van Marcus, 491. En dochter van Beert, sterke representatie maar. Fokt en Eikenberg van de Kerk en Weststreek. In de voorstelling ook de jeugdkampioen en de Servië-kampioen, dus 2 veulens, om daar deel te nemen aan het algeheel kampioenschap. Dus ze graag ook de merrieveulens voor het algeheel kampioenschap klaarmaken. Trouwens, van 12 en 18.
kampioenschap Een oudere paarden, 4 paarden naar baan. Nummer 77, 82, 86 en 87. 2 stermerries en 2 kroonmerries. Het zijn 4 kwaliteitsvolle paarden, staan goed in trastype, ook correct gebouwde paarden, langgelijnde paarden. Goed stappend en dan ook sterk dravend. Ja, de verschillen zijn maar klein, we moeten er toch een keuze in maken. We hebben de reservekampioen, ga ik eerst bekendmaken. Dat is een paard dat heel goed in trastype staat, royale voorhand heeft. Ook correct gebouwd, goede bovenlijn erin. Goed stappend en heel ruim dravend, met er veel houding erin. En dat is voor ons vandaag nummer 77. Gefeliciteerd. En dan de kampioen is een heel degelijk paard, heel goed stappend, krachtig stappend, goede tak erin, ook veel vermogen in de draf. En dat is nummer 86. Gefeliciteerd. En dan natuurlijk de reservekampioen. Trouwens, nummer 77. En Nirvana's Miracle zich naam waargemaakt. Kreeg vanochtend de eerste premie en staat hier nu als reservekampioen. Voor eigenaar de Klaus uit Nijmegen van harte gefeliciteerd. Dit kampioenschap wordt gesponsord door Stoetrij Developer en Havens heeft wel nog een mooie cadeaubonij. Voor het proficiat en de eigenaar en de andere sponsoren. Dan gaan we door het algemeen kampioenschap. De jeugdkampioen en de reserve-jeugdkampioen zien de beste dierjarigen en de reserve-beste dierjarigen en de 4 jaar oude kampioen en de reservekampioen die hier dus al opgesteld staan en in de baan kunnen rijden.
Dit is het resultaat van de kiezerschap tot nu toe. Dus dat is het geniet van deze prachtige aarde. Iedereen presenteert zich met het handje aan.
Ja, dan gaan we al over naar het algeheel Fokdagkampioenschap. Ik denk dat we terug kunnen kijken op een dag met veel kwaliteit in de paarden. Als we kijken naar de veuletjes, naar de jeugd, de 3-jarigen en de oudere paarden. Ik denk in de breedte veel kwaliteit gezien. Voordat we overgaan naar de uitslag wil ik de organisatie nog even bedanken voor de goede zorgen van vandaag. We zijn niks tekort gekomen, dus dank daarvoor. Ook de trainingstallen en collega's juryleden, dank voor de prettige samenwerking. Het is mooi doorgelopen vandaag, dus dank jullie wel. Ja, zoals gezegd, we hebben al veel gezegd over de paarden. We hebben een mooie kwaliteit gezien. Allereerst de reservekampioen. Het is voor ons een hele jeugdige merrie, een hoogbenige merrie die een hele sierlijke beleiding heeft. Goed kan stappen, functioneel in draf, weer een functionele draf heeft laten zien. Voor ons wordt de reservekampioen vandaag nummer 59. Ja, en dan de kampioen. Het is natuurlijk een genot voor de jury om met zoveel kwaliteit te kunnen kiezen. En ja, als we dan naar de kampioen kijken, ja, de oudere paarden moeten het toch winnen vandaag, helaas van de jeugd, terwijl die ook heel veel kwaliteit hebben laten zien. Voor ons de kampioen, een hele langgeleide merrie, een merrie met veel statuur, die ook heel goed kan stappen, makkelijk door het lichaam stapt en ook een draf heeft laten zien met een heel krachtig achterbeen. Voor ons vandaag kampioen geworden, 2026, nummer 86. Eigenaren van harte proficiat met deze resultaten. Krijgt een kampioensdeken. Het algeheel kampioenschap is gesponsord door TNG.
is uitgereikt door Jan Heijwaard als ambassadeur voor het KVS en Jan Heijn Stophuis, die reikt het beeld uit dat is gemaakt door kunstenaars Jean en Marianne Bremers, een uniek beeld van het kunstenaar. Als alles is onderhangen, dan willen we graag Wilhelmus. Een eerronde voor de kampioen. En dan een dubbele eerronde met ook de reservecoach erbij. En dan leveren we af. En de cirkel, dat wordt erbij natuurlijk. Oké. Ja, jullie waren de champions.